Het zonnetje lacht, de lucht is blauw. Teletubbies, kom maar gauw. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. Ja! Teletubbies! Tijd voor Teletubbies, tijd voor Teletubbies, tijd voor Teletubbies, tijd voor Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Ho, Teletubbies, Teletubbies. Hey, hallo, Tinky Winky, Dipsy, La La. Teletubbies. Teletubbies. Kusje. Waar zijn de Teletubbies gebleven? Tinky-winky! Dipsy! La-la! Bo! Oh, Ben! Oh, Dipsy! Jan. En ik heet Emily. En wij gaan nu naar Daniel toe. We gaan naar roodbosjes kijken. Het is altijd leuk bij Daniel. Dit is Daniel. Daniel gaat een roodbosje zoeken en wij mogen hem gaan helpen. Wij willen wel helpen om het roodbosje te zoeken. Daniel vraagt of wij hem al kunnen zien.
We moeten goed naar de bomen kijken. Ik kan hem wel horen, maar ik zie hem niet. En Jan hoort hem ook, maar ziet hem ook niet. Daniel zegt dat hij voor ons zingt. We gaan wat voer neerleggen, dan komt hij wel naar beneden. Hier gaan we het voer voor het roodbosje neerleggen. Roodbosjes zijn gek op kaas. Wij leggen het op het gras en Daniel legt het op het plankje. Nu gaan wij ons verstoppen en op het roodbosje wachten. We gaan ons achter de bosjes verstoppen. We zien hem nog niet. En we horen hem ook nog niet. We moeten stil blijven zitten totdat hij komt. Kijk, daar heb je hem. Nu is hij weer weggevlogen. Kijk, daar is hij. Hij zit daar op de tak. Daar is hij weer. Hij is weer teruggekomen. Hij vindt de kaas lekker. Jan kan hem ook goed zien. Zijn borst is echt helemaal rood, hè? Hij eet nog meer kaas. Kijk, hij vliegt de boom weer in. Zie je dat? Hij is zijn veren aan het schoonmaken. Weer weg? Jammer. Hé, het begint weer te regenen. We moeten maar naar binnen gaan. Dag. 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 Dit is mijn broertje Jan. En ik heet Emily. En wij gaan nu naar Daniel toe. We gaan naar roodbosjes kijken. Het is altijd leuk bij Daniel. Dit is Daniel. Daniel gaat een roodbosje zoeken en wij mogen hem gaan helpen. Wij willen wel helpen om het roodbosje te zoeken. Daniel vraagt of wij hem al kunnen zien. We moeten goed naar de bomen kijken. Ik kan hem wel horen, maar ik zie hem niet. En Jan hoort hem ook, maar ziet hem ook niet. Daniel zegt dat hij voor ons zingt. We gaan wat voer neerleggen, dan komt hij wel naar beneden. Hier gaan we het voer voor het roodbosje neerleggen. Roodbosjes zijn gek op kaas. Wij leggen het op het gras en Daniel legt het op het plankje. Nu gaan wij ons verstoppen en op het roodbosje wachten. We gaan ons achter de bosjes verstoppen. We zien hem nog niet. En we horen hem ook nog niet. We moeten stil blijven zitten totdat hij komt. Kijk, daar heb je hem. Nu is hij weer weggevlogen. Kijk, daar is hij. Hij zit daar op de tak.
daar is hij weer. Hij is weer teruggekomen. Hij vindt de kaas lekker. Jan kan hem ook goed zien. Zijn borst is echt helemaal rood, hè? Hij eet nog meer kaas. Kijk, hij vliegt de boom weer in. Zie je dat? Hij is zijn veren aan het schoonmaken. Weer weg? Jammer. Hé, het begint weer te regenen. We moeten maar naar binnen gaan. Dag. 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 Op een dag in Teletubbieland vroeg Lala zich af waar Dipsy was. Oh! Waar Dipsy? Waar Dipsy? Oh! Waar Dipsy? Waar Dipsy? Dipsy was heel erg ver weg. Oh! Dipsy is heel ver weg! Daarom ging Lala Dipsy roepen. Oeh, Lala, Dipsy roepen. Dipsy! Maar Dipsy hoorde het niet. Dipsy hoort het niet. Oh. Daarom ging Lala harder roepen. Oeh, Lala. Dipsy! Deze keer hoorde Dipsy het, maar hij kon niet zien wie er riep. Wie riepen? Wie riepen? Oh, Dipsy! Oh. Daarom ging Lala Dipsy nog één keer roepen. Eén keer roepen! Lala en Dipsy vroegen zich af waar Tinky Winky was. Oh.